Hallo allemaal en welkom bij weer een nieuwe video van Peetje's Haakhobby. Deze video gaat over dag 5 en 6 van de adventkalender van Caro's Atelier. Ik heb hier pakje 5 liggen, maar eigenlijk is het vandaag al 6 december. Maar gisteren was zo'n drukke dag. Gisteren was natuurlijk 5 december, pakjesavond. Daar moest nog van alles voor voorbereid worden. De weekenden zijn opeens drukker geworden doordat alle activiteiten nu 's avonds niet meer mogen. En heel veel nou na het weekend verplaatst wordt van de kinderen, zoals sporten. Dus al met al was het gisteren een druk dagje en ben ik er niet aan toegekomen om het pakje open te maken. Dat betekent dus ook dat ik nog niet het patroon van gisteren gehaakt heb. Dus ik heb nog wat in te halen. We gaan nu het pakje openmaken en ik zeg we, want daar krijg ik hulp bij. Kasper, wil jij het pakje openmaken? Ja, doe maar. Kijk wat zit erin. Wit en bruin. Wit en bruin. Dat zijn ook een rode. Kijk. En nog een wit. En nog een wit. En bruin zei je. Nou. 3 bolletjes soffen. Soffen is dus project B. Daar gaat vandaag eigenlijk gisteren dus aan gehaakt worden. Inderdaad een bruine kleur. Wat staat hier? Pecan. Pecan. En lace. Er zijn 2 bolletjes van, dus dat zal dan wel veel nodig zijn. Ik heb gisteren wel op de Facebookpagina gekeken. Caro's Atelier heeft een Facebook, of ja, eigenlijk een groep, waarin je vragen kunt stellen eventueel als het nodig is. En bij het patroon van 5 december waren aardig wat mensen die er niet helemaal uitkwamen. Dus ik ben eens heel benieuwd. Voor 5 december waren 2 opdrachtjes. Dus daar ga ik nu maar eens aan beginnen en kijken hoe ver we komen. De eerste opdracht voor 5 december was een hele makkelijke en snelle. 3 losse kettingen haken voor ongeveer 70 centimeter. Dat was dus zo klaar. Ga ik nu eens kijken wat de tweede opdracht is. Dit is dus de tweede opdracht van vandaag. Dit stuk tot en met de rode baan hadden we op dag 2 moeten haken. Vandaag gaan we daar dus aan verder. En daar liep het bij sommige mensen mis, omdat ze niet, want je begint met de granietsteek. En dan ga je hier allemaal vaste erin haken. En sommige mensen kwamen niet op het juiste aantal vaste uit. Ik kwam wel uit. Het steekt hier wel wat uit ten opzichte van deze. Maar dat had ook iemand op die Facebookpagina gezet en dat zou geen probleem zijn. Je gaat al van dit was met haaknaald 4 en dit was nou met haaknaald 3,5 gehaakt. En diegene had ook al zoiets van moet het dan een haaknaald kleiner, maar dat hoefde niet. Dus we haken rustig verder. Dit was dus hetzelfde patroontje als bij project A, dus ook de kerstboompjes. Ik ben nog volop bezig met het gedeelte van het patroon van dag 5. Maar het is vandaag dag 6, zoals ik al zei. Dus ik ga ook alvast het pakje van 6 uitpakken. Als ik dan nog zover kom vandaag, dan kan ik daar tenminste ook aan verder.
Want ik kan het niet, natuurlijk niet uitpakken zonder de unboxing te laten zien. Mijn assistent zit alweer klaar naast me. Want die wil heel graag het pakje openmaken. Nou Cas, maak hem maar open. Hup, het cijfer 6 zomaar door midden. Oh, je gaat hier stiekem zelf spieken. Oranje. Oranje? En wit. Nou, haal er maar eens uit dan. Wij willen het ook zien. Scheepjes katoenen. Oké, hij zegt oranje. Ik zou het donkergeel noemen. Het is maar hoe je het bekijkt. Maar scheepjes katoenen, dat hoort weer bij project A. Dus dan zullen we verder gaan aan project A. Ja, zoals gezegd loop ik daarmee achter. Want dat zijn twee lapjes. Eén lapje had ik af. Dat is deze. Het tweede lapje ben ik ondertussen wel al aan bezig. Even kijken. Het zit een beetje in de knoop, want de hond was ermee vandoor gegaan. Ja, kijk, daar ben ik wel al mee bezig. Dus daar zit vooruitgang in, maar die is nog niet klaar. Maar goed, we gaan dus verder haken aan die lapjes. Hier kan ik sowieso aan verder, dus dan ga ik toch proberen om die vandaag nog af te krijgen. Dan heb ik tenminste bij het één lapje bijblijf. En dan zullen we wel zien wanneer het allemaal klaar is. Ik zie op Facebook in die groep van Caro's Atelier ook verschillende opmerkingen over dat het toch wel veel werk is. Het is inderdaad meer werk dan het vorig jaar was. Vorig jaar was het makkelijk om het per dag bij te houden. Maar goed, er zouden ook nog wat rustigere dagen aankomen. Dus misschien dat we dan kans hebben om bij te werken. En ook al is het meer werk, ik vind het wel heel mooi worden. Geen idee wat het wordt. Maar we laten ons verrassen. Uiteindelijk ben ik vandaag zo ver gekomen. Er komen in totaal nog 3 verschillende rijen op. En 1 rij, je moet even rijden, ik weet niet of het zo heet. Dat zijn dan 2 toeren, 1 toer heen en 1 toer terug. Dus dat moet er nog bij, maar voor vandaag is het even mooi geweest. Daar ga ik morgen dan aan verder. Het eigenlijke patroon van vandaag, voor dag 6, dat voor project A, ben ik nog helemaal niet aan toegekomen. Maar dat is dan ook voor een andere keer. Komt goed. Voor nu was het dat voor deze video. Ik hoop dat je hem leuk vond. Wil je weten hoe het project verder gaat? Druk dan op de abonneerknop. Druk ook op het belletje daarnaast. Dan mis je zeker geen filmpje. En als je me ook nog een plezier wil doen, geef dan een duimpje voor dit filmpje. Ik ga naar bed. En morgen weer vrolijk verder.